Dit wordt een tuinbank. En voor waar wordt dit een tuinbank? Dit wordt voor hier in Oost-Duitsland. Daar gaat er heen. En hoe komen ze dan bij jou? Ik werk op een ouderwetse manier. Van mond tot mond. Hoe lang zit hij al in het hout? Nou, ik zit eigenlijk mijn hele leven al in het hout. Op de school zeiden ze vroeger, we kennen niks met jou. Je moet maar wat met de handen waan. Nou, zat waren bij op een gegeven moment als lietsjonkje. Ben ik er al inroegelen in principe. Als je op een gegeven moment heel veel leert hebt, heb je letter ik heel veel ballast. En die ballast heb ik net, want ik heb in principe maar heel weinig geleerd. Dus ik ben heel vrij in geest. Kun je het wat vinden? Nee, ik ben op ziekje, dat schukt net. Het is eigenlijk al je oude meuk van 100 jaar en ouder. Maar jou kennen nog wel wat mij. Ja, zeker. Ik vind dat juist krijg mooi. Ik wil helemaal geen nieuw spul hebben. Nee? Ik wil helemaal geen modern spul hebben. Nee, ik vind helemaal niks. Ben je toch het werk jouw vingers kwijtraken? Ja, ik ben een keer 3 jaar waarom begon de suikerziekte op te spelen. En nou, ik weer medisch mijn oor zien vertollen. Ik word wat raar. En zei in één keer, ja, ik ben een balk aan het zaaien, druk het maar ik zaaien. Die vingers kwamen in een machine? Ja, nou, die snijden er al en die vliegen er door het gebouw heen. Ja, nou, helemaal niks. Ik ben er helemaal net rouw gegaan, ik heb me helemaal niet schelen. Dus, nou ja, goed, op een gegeven moment ben je 2 vingers kwijt. Je denkt, nou, dat zal wel heel veel blieren. Nee, er kwam had helemaal geen bloed uit. Nou, tot op een gegeven moment in het ziekenhuis. Nou, jongens, het zal worden, of jij wel, hebben ze de vingers amputeerd. Nou, en ze hadden het stomkjes aanleiden, want ik wilde er geen vingers meer aan hebben, want wat moet je ermee? En nou, ik red me de best mee. Ja. Zelfs nog 4 jaar later begint er uiteindelijk, ik ken er steeds meer naar het oude plak waarom. Hier hebben we wat spul staan. Ik zoek nog wat meer op erom, maar ik ben er nog net aan taak aan. Even aan de kant zetten. Hier heb ik nog wat oude aardekleden van vroeger. Nou ja, als je begraven worden wil, dan heb ik nog een grafkist. Oh, die maait check. Grafkisten ben er ik. Je bent hiervoor? Ja, hiervoor ben ik, ja. Naar het zin? Ja hoor, ik heb het mooi rustig. Ik zit net in de file en ik heb het mooie, ik heb stapje in de werkplaats. Nou, wat wil ik nog meer? Iedereen die in de file zit, nou, daar zit je niks mee op. Al je verspilde energie.